Gemeente, we gaan het woord van God vanmorgen openen in het Matthäus-evangelie. En wel Matthäus 10. Matthäus 10. En wij lezen daaruit, even spieken, vanaf vers 16 tot en met 33. Dus Matthäus 10, vanaf vers 16. Daar zegt de Heer Jezus tot zijn discipelen: zie, ik zend u als schapen in het midden der wolven. Wees dan voorzichtig gelijk de slangen en oprecht gelijk de duiven. Maar wacht u, wees op uw hoede voor de mensen, want zij zullen u overleveren in de raadsvergaderingen en in hun synagogen zullen ze u geeselen. En gij zult ook voor stadhouders en koningen geleid worden om mijnentwil, hun en de heidenen tot getuigenis. Doch wanneer ze u overleveren, zo zult u niet bezorgd zijn hoe of wat u spreken zult, want het zal u in dezelfde uren gegeven worden wat gij spreken zult. Want gij zijt het niet die spreekt, maar het is de geest van uw Vader die in u spreekt. En de ene broeder zal de andere broeder overleveren tot dood, en de vader het kind. En de kinderen zullen opstaan tegen de ouders en zullen hen doden. En gij zult van allen gehaat worden om mijn naam. Maar die volstandig zal blijven, die volharden zal, tot het einde, die zal zalig worden. Wanneer ze u dan in deze stad vervolgen, vlucht in de andere. Want voorwaar zeg ik u, ge zult uw reis door de steden van Israël niet geëindigd hebben of de Zoon des Mensen zal gekomen zijn. De discipel is niet boven de meester, noch de dienstknecht boven zijn heer. Het zij de discipel genoeg dat hij worde gelijk zijn meester en de dienstknecht gelijk zijn heer. Indien ze de heer des huizes Beelzebul hebben geheten, hoeveel te meer zijn huisgenoten. Vrees dan hen niet, want er is niets bedekt dat niet zal ontdekt worden, en verborgen het welk niet zal geweten worden. Hetgeen ik u zeg in de duisternis, zeg het in het licht, en hetgeen gehoord in het oor, predik dat op de daken. En vrees niet voor hen die het lichaam doden en de ziel niet kunnen doden, maar vrees veel meer hem, dat is dus de Heere God, die beide ziel en lichaam kan verderven in de hel. Worden niet twee musjes om één penninkje verkocht? En niet één van deze zal op de aarde vallen zonder uw Vader. En ook de haren van uw hoofd zijn alle geteld. Vrees dan niet, gij gaat vele musjes te boven. En ieder dan, die mij belijden zal voor de mensen, die zal ik ook belijden voor mijn Vader die in de hemel is. Maar zo wie mij verloochend zal hebben voor de mensen, die zal ik ook verloochenen voor mijn Vader die in de hemelen is. Tot zover, gemeente, de schriftlezing. Gemeente, mag ik eens vragen? Hebt u al belijdenis gedaan? Dat is mooi. Het is mooi dat er elk jaar weer mensen zijn die dat willen doen. We zijn 2 weken geleden weer begonnen met 2 nieuwe groepen. Maar, en dat is eigenlijk nog een belangrijker vraag: ben je ook een belijder? Het is goed om belijdenis te doen. Het is nog belangrijker, gemeente, dat je een belijder bent. Ten diepste kun je denk ik ook alleen maar belijdenis doen, hè, als je ook een belijder wilt zijn. Nou, wat dat is en wat dat inhoudt, daar wil ik graag vanmorgen met u bij stilstaan. Met het oog allereerst op onze belijdeniscategezanten, maar ook voor ons allemaal. Want de Heer Jezus zegt ons vanmorgen, gemeente, daar hangt letterlijk je leven van af. Of je een belijder wil zijn of niet. We hebben het net gelezen, hè? En ieder dan, vers 32, die mij belijden zal voor de mensen, die zal ik ook belijden voor mijn Vader die in de hemel is.
Maar zo wie mij verloochend zal hebben voor de mensen, die zal ik ook verloochenen voor mijn Vader die in de hemelen is. Het is letterlijk gemeente een zaak van leven en dood. Ik wil vanmorgen gemeente uw aandacht bepalen bij het belang van het belijden van Christus. Dat is het thema voor de preek vanmorgen. Het belang van het belijden van Christus. We kijken in de eerste plaats gemeente wat belijden is. Wat bedoelen we daarmee? We letten in de tweede plaats op de noodzaak van dat belijden. Vervolgens staan we stil bij de motieven om te belijden. En tenslotte bepaalt de Heer Jezus ons wat er op het spel staat bij dat belijden. Dus het belang van het belijden van Christus. Wat dat belijden inhoudt, de noodzaak ervan, de motieven om de Heer te belijden. En tenslotte wat er op het spel staat bij dat belijden. Gemeente, ik neem u vanmorgen mee naar een moment dat wij allemaal mee gaan maken. Een moment waar jij en u en ik allemaal bij zullen zijn. Ik neem u mee, gemeente, vanmorgen naar de laatste dag van deze wereld, van deze wereldgeschiedenis. En gemeente, voor ons oog tekent zich een onafzienbare schare van mensen. Allerlei mensen. Wit, donker, groot, klein, jong, oud. Kun je indenken? Zover je kijken kunt mensen, miljoenen mensen, miljarden mensen. Sommigen blij. Anderen zie ik onrustig schuifelen met bedrukte gezichten. Ik zie ook een oude man. Ik kom zo nog wel op hem terug. Hij straalt helemaal. Ik zie ook jou. Mezelf. En we zien allemaal, gemeente, een troon. Een troon en die daarop zit. Een mens zoals je nog nooit gezien hebt. Heilig, smetteloos, puur, majesteitelijk. Een gezicht dat glanst en straalt als de zon. En je ziet mensen hun gezicht afwenden. En je ziet mensen hun gezicht naar hem opwenden. Vol verlangen lijkt het wel, vol verwachting. En dan gemeente ineens, alsof een onzichtbare kracht zich openbaart, ontstaat er een beweging tussen die duizenden miljoenen. Het is net gemeente alsof een onzichtbare hand tussen al die mensen doorgaat. En je ziet ineens twee groepen ontstaan. Links en rechts van die man daar op die troon. Ik zie die oude man met dat stralende gezicht. Heel dicht bij de man op de troon. De gemeente, ineens wordt het ademloos stil. De man op de troon opent zijn mond. En het is net, gemeente, alsof hij zijn gezicht opwendt tot iemand die wij niet kunnen zien. En we horen hem zeggen: Vader, ik wil dat waar ik ben ook die zijn die gij mij gegeven hebt. Want zij hebben u lief gehad en hebben mijn naam beleden. En dan zegt hij tot die eindeloze schare mensen recht van hem: Kom in, gezegende van mijn Vader, beërf het koninkrijk dat voor u is weggelegd van voor de grondlegging der wereld. Ik hoor hem ook iets anders zeggen, gemeente. Tegen de andere mensen. Ga weg van mij. Vervloekte in het vuur dat de duivel en zijn engelen bereid is. Maar dat horen die andere mensen al niet meer. Want ik zie een poort wijd openstaan waardoor het licht komt stromen.
En dan wandelen ze in het licht van het goddelijk aanschijn voort naar binnen in een eindeloze, stralende stad. Ik zie nog net die oude man. Zijn gezicht straalt net zo hard als het licht dat hem tegemoet komt. Ik neem u vanmorgen, gemeente, ook mee naar een andere plek. Ergens in Turkije. Izmir. Of zoals ze toen zeiden, Smyrna. Kent u wel, hè? Smyrna. We gaan even naar het stadion. Ook daar zit een grote schare mensen. Wel geen miljoenen, maar toch wel duizenden. En ze kijken allemaal naar één man. Hé, hey, we herkennen hem. Het is die oude man van straks. En hij staat voor een hele deftige, belangrijk uitziende meneer. En die zegt tegen de oude man: vervloek Christus toch! De oude man schudt zijn hoofd. En we horen hem zeggen, luid en duidelijk: 86 jaar heb ik hem gediend. En hij heeft mij geen kwaad gedaan. Hoe kan ik mijn koning die mij gered heeft vervloeken? Ik heb beesten, zegt de man dreigend. Die kunnen u verscheuren. Maar kalm, zegt de oude man, roep ze maar. Nou, als u niet bang bent voor beesten, dan zal ik u door het vuur laten verteren. Zegt de man die steeds bozer wordt. Meneer, dat dooft na een tijdje weer uit, zegt de oude man. Maar voor goddelozen is een eeuwig vuur. De gouverneurgemeente stopt ermee. Oude man wordt weggehaald. Ze maken een brandstapel en zetten hem erop. Hij stribbelt niet tegen. Als een lam gaat hij naar de brandstapel toe. En als het vuur gaat branden, hoor ik hem bidden. Dit is wat hij bidt. Het is opgetekend. Luister maar. Heere almachtige God, Vader van uw gezegende Zoon Jezus Christus, door wie wij u kennen. Ik loof u, Heere, dat gij mij waardig hebt geacht op deze dag in dit uur gesteld te worden onder het getal van uw getuigen en deel te hebben aan de drinkbeker van het lijden van uw gezalfde. Ik loof u, ik prijs u, ik dank u door de eeuwige hoge priester Jezus Christus, uw geliefde Zoon. U zij de heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Zijn gezicht vertrekt van pijn. En toch, gemeente, straalt het. Net als wat ik straks zag. Voor de troon. Nog even. En Polycarpus, bisschop van Smyrna, leerling van Johannes, is thuis. En ieder dan die mij belijden zal voor de mensen, die zal ik ook belijden voor mijn Vader die in de hemelen is. Maar zo wie mij verloochend zal hebben voor de mensen, die zal ik ook verloochenen voor mijn Vader die in de hemelen is. Gemeente, het gaat vanmorgen dus over belijden. En het gaat vanmorgen ook over jou en u en mij. Want wat er straks gebeurt voor die grote witte troon waar we het net over hadden, gemeente, dat heeft alles te maken met wat hier staat in vers 32 en 33. Wat is er aan de hand? De Heer Jezus heeft zijn discipelen erop uitgestuurd. Zij mogen het evangelie gaan uitdragen in Israël, de boodschap van het Koninkrijk van God. Eerst in Israël nu, en straks in het boek Handeling, u weet het, in heel de wereld. En in het gedeelte wat we net gelezen hebben, hoorden dat wel, bereidt de Heer Jezus zijn discipelen voor op wat hen te wachten staat, op wat ze verwachten kunnen. Nou, dat ligt er natuurlijk niet om, hè, gemeente, dat hebt u wel gehoord, vers 16, hè. Ik zend u als schapen in het midden van wolven.
Jullie zullen voor stadhouders en koningen geleid worden. Denk aan Polycarpus daarnet. Je zult te maken krijgen, vers 21, met spanningen, ruzie en conflicten in je familie. Kijk maar. De ene broeder zal de andere broeder overleveren tot de dood. De vader het kind. De kinderen zullen opstaan tegen de ouders en zullen hen doden. Je zult te maken krijgen met haat. Ze zullen je vervolgen. Maar kijk er niet van op. Vers 24, hè? De discipel is niet boven de meester. En de dienstknecht is niet boven zijn heer. Jullie horen bij mij. En wat hebben ze met mij gedaan? Ze hebben mij vervolgd. Ze zullen ook u vervolgen. Ze hebben mij gehaat. Ze zullen ook u haten. Staat het in de Bijbel, dominee? Ja, dat lees je toch? Vind ik eerlijk gezegd wel een beetje ongemakkelijk, dominee. Ik ook wel. En toch, gemeente, is dit realiteit. Niet alleen 2000 jaar geleden in Smyrna bij Polycarpus, maar vandaag net zo goed. Een vriend van mij sprak een poosje geleden in Amsterdam een dominee, een voorganger uit Nigeria. En die vertelde hoe hun dorp was aangevallen door islamitische terroristen. Het hele dorp moest verhuizen. Kun je het voorstellen dat je met je hele bevolking een heel dorp moet verhuizen naar een ander dorp? En je huizen en je bezittingen moet achterlaten. En toen preekte hij zondags voor zijn gemeente over deze tekst. Ze hebben mij gehaat, ze zullen ook u haten. En mijn vriend vertelde, hij klampte zich vast aan de Bijbel. En hij zei, this is the truth, this is the word of God. Ja, this is the truth, this is the word of God, dit is de waarheid, dit is het woord van God. Ze hebben mij gehaat, ze zullen ook u haten. Een discipel is niet boven de meester. Maar, zegt Jezus in dit gedeelte, wat er ook gebeuren kan, en wat je misschien ook meemaakt, verloochen mijn naam niet. Hou vast aan mijn naam, hou vast aan de belijdenis dat ik de Christus ben. Want een ieder die mij belijden zal voor de mensen, zal ik ook belijden voor mijn Vader die in de hemelen is. Vier dingen, gemeente, vanmorgen. Wat is belijden? Waarom is dat nodig? Wat zijn de motieven daarvoor? En wat staat er op het spel? Laten we eerst even kijken, gemeente, wat is belijden eigenlijk? En ieder die mij belijden zal, wat is belijden? Het Griekse woord belijden, gemeente, homologeo, bestaat uit twee woordjes. Luister maar, homo, logeo. Homo is hetzelfde en logeo betekent zeggen of spreken. Dus heel letterlijk, belijden, homologeo, is hetzelfde zeggen. Dus belijden, in de breedste zin van het woord, betekent hetzelfde zeggen. Ja, zeg je hetzelfde zeggen als wat? Nou, hetzelfde zeggen als God. Hetzelfde zeggen als zijn woord. Dus belijden, gemeente, betekent dat je hetzelfde zegt als wat God zegt en als wat zijn woord zegt. He, of dat er nou over gaat wie God is, de drie enige, Vader, Zoon en Heilige Geest. Of het nu over gaat wie wij zijn, verloren, gevallen, zondaren. Of dat nu gaat over de hemel, of over de hel. Of het nu gaat over seksualiteit, of het nu over gaat wat het doel is van je leven. Belijden betekent hetzelfde zeggen als wat God zegt. Omdat je het daarmee eens bent. Omdat je daarmee instemt. Omdat dat van harte je instemming en goedkeuring heeft. Omdat je die waarheid hebt liefgekregen. Omdat je er niet meer over zwijgen wilt. Maar graag hetzelfde wil zeggen als God. Omdat je gelooft dat het waar is en goed. Omdat wat God zegt altijd waar en goed en heerlijk is. Hoe moeilijk en lastig het soms ook is. Dat is belijden. En dat is van levensbelang, zullen we vanmorgen zien. Weet je wat Calvijn zegt?
Belijden is een hoofddeel van de dienst van God. Een hoofddeel van het dienen van God. Nu gaat het in onze tekstgemeente vanmorgen natuurlijk heel in het specifieke over het belijden van Christus. Want kijk maar wat de Heere zegt. En ieder dan die mij belijden zal voor de mensen. Het gaat er dus om dat we de Heere Jezus belijden. Het gaat er dus om dat we ervoor uitkomen dat Jezus de Christus is, de Zoon van de levende God. Dat doe je natuurlijk met je mond. Maar het komt als het goed is uit je hart. Ik denk aan die woorden van Paulus, in Romeinen 10, u kent ze wel. Met het hart gelooft men ter rechtvaardigheid en met de mond belijdt men ter zaligheid. Dus het belijden van je mond, dat komt op uit je hart. Je zou kunnen zeggen, het hart is de bron en je belijdenis is het water dat uit die bron stroomt. De belijdenis van je lippen is de vrucht van het geloof in het hart. Dat betekent dus ook, als er geen geloof is in het hart, zal je mond ook niet belijden. Maar waar geloof is in het hart, ja, daar wordt de Heere ook beleden. Het is ondenkbaar, gemeente, dat iemand zegt dat hij wel gelooft met zijn hart, maar dat hij dat dan vervolgens niet zou belijden. Kijk, je komt wel eens mensen tegen, u kent dat vast ook wel, je komt wel eens mensen tegen, ik hoop niet dat ik het over u heb nou. Je komt wel eens mensen tegen die zeggen, ja, ik geloof wel, maar daar loop ik niet zo mee te koop. Ik hou dat liever voor me. Nou, als u het voor u kunt houden, gemeente, dan is het geen geloof. Wees daar maar verzekerd van. Dan hebt u geen waar geloof. Kijk, je kunt natuurlijk wel belijden met je mond zonder je hart. Een lippenbelijdenis. Maar je kunt nooit geloven met je hart zonder te belijden met je mond. Want waar je hart vol van is, daar loopt de mond van over. Want met het hart gelooft men ter rechtvaardigheid en met de mond belijdt men ter zaligheid. Dus wat is belijden? Ik vat het even samen wat ik net heb gezegd. Belijden is de hartelijke instemming met wat de Heere zegt, wat de Heere zegt in zijn woord. Het is de vrucht van het geloof in je hart, wat je dan vervolgens met je mond belijdt. En in dit geval gaat het dan met name dus om de belijdenis dat Jezus is de Christus, de Zoon van de levende God. Ook als dat, net als Polycarpus daarnet, ook als dat je veel kan kosten en je soms duur kan komen te staan. Je zegt, hoe ziet dat belijden eruit dan? Hoe belijd je eigenlijk? Nou, gemeente, dat kan heel verschillend zijn. Dat kan op verschillende manieren. En je kunt bijvoorbeeld belijden met je houding. Een christen kan belijden met zijn houding. Dat je vriendelijk blijft als iemand onvriendelijk tegen jou doet. Of dat je zachtmoedig bent als anderen jou lomp en ruw behandelen. Of dat je vergevingsgezind bent als anderen u kwaad aandoen of kwaad van u spreken. Peter schrijft bijvoorbeeld over vrouwen die met een ongelovige man getrouwd zijn. En waar praten niet zoveel zin heeft omdat die man toch niet luistert. Dan zegt hij, probeer dan met je houding hen voor Christus te winnen. We kunnen belijden met onze houding. Dat je zo leeft dat het andere mensen aan het denken zet. Dat ze zien, die vrouw die heeft iets wat ik niet heb. En dat ze iets van het beeld van de Heer Jezus in je mogen zien. Dat is je houding. Belijden kun je ook, gemeente, met je daden doen. Dat je je zo gedraagt, dat je zo handelt, dat anderen in jou iets van de Heer mogen zien. Dat kan bijvoorbeeld door andere mensen iets te geven, mensen die in financiële nood zijn. Je ze geld geeft. Of een gezin waar grote zorgen zijn, is een keer eten brengt of een pannetje soep. Dan weerspiegel je iets van God. Hij is een gevend God. Kan ook dat je andere mensen helpt.
En weerspiegel je ook iets van God. Hij is een God die helpt in nood. Het kan ook gemeente door heilig te leven. Bijvoorbeeld als je verkering hebt, dat je rein en respectvol met je vriend, met je vriendin omgaat. Dat is ook een belijdenis, want God is heilig. Maar gemeente, waar het hier om gaat in onze tekst vanmorgen, is toch vooral het belijden met je woorden. Ik zei net al, dat zagen we net al, hè? Het woord belijden betekent ook letterlijk hetzelfde zeggen. Het gaat dus vooral over spreken met je mond. Dat je met je mond, met je woorden, de Heer Jezus belijdt, hè? Zoals de discipelen hier in dit gedeelte. Als ze straks voor stadhouders en koningen staan, of als ze te maken krijgen met onbegrip in hun familie, kritiek van je vader of moeder, van je broers of zussen, omdat je de Heer Jezus wil volgen en dienen. Ja, dat kan natuurlijk nog. Dat gebeurt nog, gemeente. Ik heb dat verschillende keren gezien. Dat een huwelijk tussen man en vrouw, ja, dat er ineens spanning ontstaat. Je hebt altijd een makkelijk leventje geleid. Je hebt altijd een comfortabel leventje geleid met je man, met je vrouw. Maar dan gaat de Heere werken in het hart van zo'n man of vrouw. De Heere komt in je leven. En ja, dan komt de Heer op de eerste plaats te staan bij die man of bij die vrouw. En dan zegt die man tegen zijn vrouw, wat is er nog met jou aan de hand? Je bent zo anders als vroeger. Ik vind er niks meer aan. Of een kind in een gezin krijgt de Heer lief. En de rest van je familie, van je broers of zussen, vinden je ineens maar saai of vroom. Durf je er dan voor uit te komen dat de Heer de belangrijkste is geworden in je leven? Durf je hem dan te belijden? Misschien onder je vrienden die nergens aan doen? Of tegen die collega die soms zo vreselijk de naam van de Heer misbruikt? Durf je dan de Heer te belijden als je soms zomaar een gesprek krijgt? Wanneer je iets mag vertellen over de Heer? Met die collega van je werk in de auto of zo? Of als je bij de kapper bent? De Heer geeft soms mooie gelegenheden waarin je wat mag zeggen. En die moet je ook benutten. Ik moet eerlijk zeggen, daar zijn wij in Nederland niet altijd zo goed in. Ik merk vaak dat christenen uit het buitenland dat veel makkelijker en vrijmoediger doen. Dan moet je niet meegaan. De Heer geeft gelegenheden waarin je soms iets van hem kunt zeggen. Ik had dus een jongen bij ons aan het werk, die was ons huis aan het isoleren. En dan vullen ze die spouwmuren met isolatiemateriaal. Ik had zomaar even een gesprekje over, wat doe je nou precies voor werk? Toen zei ik tegen hem een beetje dat God precies hetzelfde doet. Ja, die vult lege harten met zijn liefde en genade. Er zijn soms zomaar momenten dat je iets mag zeggen over de Heer. Wij leven in een cultuur waarin heel erg geprobeerd wordt om het geloof maar weg te duwen. Dat moet je voor jezelf houden, dat doe je maar achter de voordeur. En we zijn soms erg geneigd om daarin mee te gaan. Maar dat mag niet. De Heer Jezus zegt, een ieder die mij zal belijden. Een christen is geroepen om te belijden. Waarom dan? Dat brengt ons op onze tweede gedachte. Dan kijken we even naar de noodzaak van belijden. Waarom is belijden nodig? Nou, in eerste plaats heel simpel, gemeente, daar zijn we toe geroepen. Een christen is geroepen tot belijden. Een christen die niet belijdt, dat is eigenlijk een contradictio in terminis. Dat is een innerlijke tegenstrijdigheid, dat kan niet. Dan ben je met jezelf in tegenspraak. Een christen is geroepen om Christus te belijden. Zoals sporters de kleuren van hun club dragen of de kleuren van hun land. Zoals een soldaat de kleuren van zijn land draagt, zo moet een christen de kleuren van zijn koning uitdragen. Als je bent gedoopt, zegt onze Nederlandse geloofsbelijdenis, dan draagt u het merkenvelteken van Christus. Is dat te zien in je leven? Dat je ook een christen bent? Je bent geroepen om te belijden. Alleen al vanuit je doopgemeente. Want je draagt het merk- en veldteken van Christus.
In de tweede plaats mogen we belijden, gemeente, omdat de Heer het zo ontzettend waard is. De Heer Jezus heeft zelf de goede belijdenis beleden. Voor wie deed hij dat? Voor goddeloze, verloren zondaren. Christus heeft, zegt Paulus in 1 Timotheus 6, de goede belijdenis beleden voor Pontius Pilatus. En voor Caiaphas de hoge priester. U weet, toen de hoge priester hem vroeg, zijt gij de Christus, de zoon van de levende God? Toen had hij er onderuit kunnen komen, toen had hij zijn leven kunnen redden. Maar dat deed hij niet. Hij zei, ja, dat ben ik. Gij zegt het. En toen Pilatus hem vroeg, zijt gij dan een koning? Dat hebt u goed gezegd. Christus heeft de goede belijdenis beleden. Het heeft hem zijn leven gekost. En waarom deed hij dat? Dat deed hij, gemeente, omdat u en ik anders niet gered hadden kunnen worden. Dat deed hij omdat wij anders niet zalig hadden kunnen worden. Ziet u? Hij heeft voor ons de goede belijdenis beleden. En daarom is hij het ook zo waard dat wij hem belijden. En als je nou door genade mag weten, gemeente, als je nou door genade mag weten, dat deed u ook voor mij. Ook voor mij heeft hij zijn leven niet lief gehad, maar zijn leven gegeven. Gemeente, dan kan het niet anders, of je krijgt net als Polycarpus deze koning lief. Die zich niet geschaamd heeft om voor jou de goede belijdenis te belijden. En dan kan het niet anders, of dan komt er zoveel liefde in je hart, dat je niet meer van hem kunt zwijgen, maar zijn naam wil belijden. Dus we belijden, omdat we toe geroepen zijn, omdat de Heer het zo waard is. En ik denk ook omdat de Heer dat ook wil zegenen. De Heer wil die belijdenis ook zegenen. He, als jij de naam van de Heer belijdt, als je uitkomt voor de naam van de Heer, kan dat ook weer een bemoediging zijn voor andere christenen. Of het kan andere mensen aan het denken zetten. Het kan zelfs een middel zijn, gemeente, om anderen tot geloof en bekering te brengen. Het zal niet de eerste keer zijn dat de Heer een eenvoudig getuigenis wil gebruiken om andere mensen tot bekering te brengen. Ik kwam jaren geleden Loes tegen. En Loes vertelde over hoe de Heer in haar leven had gewerkt en dat was heel bijzonder. Want weet je hoe ze de Heer had leren kennen? Het was een totaal onkerkelijk meisje. Ze werkte ergens in een bakkerij. En er was één jongen, één collega, een bakker, die met haar sprak over de Heer. Loes wist van niks, was onkerkelijk opgegroeid, woonde samen met een man. En ze was zwanger. En toen gebeurde er iets heel ergs. Tijdens de zwangerschap stierf haar kindje. En dat was het moment dat ze door de knieën ging. Ik heb haar later met bewogenheid en tranen horen zeggen tegen jonge mensen. Dat moest in mijn leven gebeuren. Maar laat zulk een dwang voor jou niet nodig wezen. Maar ik bedoel maar, God gebruikte dat eenvoudige woord, dat eenvoudige getuigenis van haar collega, om haar tot inkeer te brengen. God kan ons getuigenis gebruiken tot zegen van anderen. Dus drie redenen waarom het belangrijk is de Heer te belijden. Je bent ertoe geroepen. De Heer is het waard. En hij kan je getuigenis zegenen voor anderen. Ik ga naar mijn derde punt, gemeente. We hebben gekeken wat belijden is. Hetzelfde zeggen als wat God zegt in zijn woord en dat nazeggen. We hebben gekeken waarom het nodig is. Wil ik in de derde plaats met u kijken, gemeente, wat zijn nou motieven om te belijden? Dan noem ik er vanmorgen twee. Twee belangrijke motieven voor een christen om de naam van de Heer te belijden. De eerste heb ik eigenlijk al genoemd. Dat is liefde. Liefde is het belangrijkste motief om de Heer te belijden. Ik denk even aan die jongen op school. Hij is verliefd op een meisje in zijn klas. En zij ook op hem, gelukkig. Ja, wat gebeurt er dan? Anderen in de klas krijgen ook een vermoeden. Ze zien vaak naast haar lopen op het schoolplein. Ze zitten ook wel eens naast elkaar in de bus. En ja, dan op een gegeven moment wordt de vraag gesteld in de klas, ben jij soms verliefd op haar? Ja, nou wordt het spannend, hè? Dan moet hij ervoor uitkomen.
En hij doet het. Ja, ik hou van haar. Hij durft er vooruit te komen. Want hij weet, ze houdt ook van mij. Nou, gemeente, zo is het ook met een levende christen. Als je iets geproefd hebt van de liefde van God. Als de liefde van God wordt uitgestort in uw hart. En je krijgt zicht op wat de Heer Jezus heeft gedaan voor mij. Wat hij heeft doorstaan, ook om mij te redden en zalig te maken. Gemeente, dan krijg je hem lief. En die liefde, gemeente, die drijft de vrees uit. Dan ga je net als die jongen op school ervoor uitkomen dat je de Heer lief hebt. En weet u, dan krijg je niet alleen maar liefde tot God en tot de Heer Jezus. Dan krijgt u ook liefde tot mensen. Mensen die de Heer Jezus nog niet kennen. Je broer misschien, je zus, je vader of moeder. Die collega die de Heer Jezus nog niet kent. En je bent bewogen met hun behoud. Ik weet van een man die nam afscheid van zijn werk na 40, 50 jaar werken. Het was geen man van veel woorden, maar hij gaf al zijn collega's een Bijbel. Dat is het eerste motief, de liefde. Het tweede motief, gemeente, om te belijden is vrees. Hè, vrees? Ja, dat had u misschien niet verwacht, hè? Je denkt misschien, sluit dat elkaar niet uit, dominee. Liefde en vrees. Nee, dat hoort echt bij elkaar, gemeente. U moet eens even kijken wat de Heer Jezus zegt in vers 28. Want in vers 28 roept Jezus zijn discipelen op om te vrezen. Om vrees en ontzag te hebben voor God. Lees maar even mee. Vrees niet voor degene die je lichaam doden, maar je ziel niet kunnen doden. Maar, en dan komt het, vrees veel meer hem die zowel beide de ziel en lichaam kan verderven in de hel. In plaats van hen te vrezen die jou misschien kwaad kunnen aandoen en doden, zegt de Heer Jezus, moet je veel meer God vrezen. Als je straks staat voor een stadhouder, of misschien voor een woedende echtgenoot, of een woedende vader, wat kun je dan bevreesd zijn, hè? Wat kan de schrik dan om je hart slaan? Ik weet van, er zijn mannen in de islamitische wereld die gewoon de kinderen bij hun vrouwen weghalen als hun vrouw christen wordt. Er zijn zonen die onterfd worden door hun vader. Er zijn kinderen die omdat ze christen worden buiten de deur gezet worden. Wat kun je dan bang zijn? Wat kan je hart dan vol vrees zijn, toch? En toch zegt Jezus, als dat zo is, wees dan niet bevreesd. Maar vrees veel meer voor hem, die zowel je lichaam als je ziel kan verderven in de hel, als je hem verloochent. Dus met andere woorden, bestrijd je mensenvrees, bestrijd je vrees voor mensen met vrees voor God. Dit is echt een heel belangrijke les, gemeente, die we moeten leren. Bestrijd je mensenvrees met ontzag en vrees voor de levende God. Wat kunnen mensen je doen? Ze kunnen hooguit je lichaam aantasten. Maar God kan zowel mijn ziel als mijn lichaam aantasten. Als je eeuwig in de hel zijn toorn moet ervaren. En daarom moet je God meer vrezen dan de mensen. Dat is nou vaak, gemeente, wat wij precies omdraaien. Hè? Waarom durven veel mensen Christus niet te belijden? Ik denk dat dat twee oorzaken heeft. Dat kan betekenen of je hebt een vreesachtig geloof, of er is helemaal geen geloof. Of je hebt een vreesachtig geloof, of er is helemaal geen geloof. En laten we maar eerlijk zijn, want hebben ook kinderen van God vaak last van valse schaamte. Want hebben ook mensen die de Heer vrezen vaak last van mensenvrees. Denk maar aan Petrus. Hij sprak zo stoer en groot, hè? Al zullen ze u allemaal verlaten, ik zal u niet verlaten. En één dienstmeisje was genoeg. Om Petrus te laten zweren, ik ken hem niet. Hij was bang voor een meisje. Hoe kwam dat? Omdat hij meer vreesde voor mensen, voor het oordeel van mensen, dan voor God. En is dat bij ons vaak ook niet zo, gemeente? Hè? We zijn vaak meer onder de indruk van wat mensen van ons vinden dan wat God van ons vindt. En ten diepste heb ik mezelf er helemaal niet voor over. Hoe komt dat? Ja, omdat we vaak meer liefde voor onszelf hebben
Een liefde tot God. Dan heb je een vreesachtig geloof. Ik zal niet zeggen dat je dan geen waar geloof hebt. Petrus had ook een waar geloof. Een kind van God kan ook struikelen. Wat moet je daaraan doen dan? Nou, ik denk dat dit heel belangrijk is, wat we hier lezen in vers 28. Vrees veel meer hem, die zowel je lichaam als je ziel kan verderven in de hel. En het tweede wat je kan helpen, gemeente, denk aan de liefde van Christus. Overdenk de liefde van Christus. Als je de Heere mag kennen, gemeente, dan mag je weten, hij wilde voor mij de hemel verlaten. Hij heeft zich voor mij willen laten uitjouwen en uitschelden. Hij heeft voor mij de angst van de hel en de toorn van God doorstaan. En laat die liefde voor hem nou je vrees uitdrijven. Laat die liefde, uw liefde opwekken en u versterken. Opdat je niet meer schaamt voor hem die voor u de goede belijdenis wilde belijden. En de dood wilde smaken. Kan ook iets anders aan de hand zijn, gemeente. Als wij Christus niet belijden, ik zei net, kan betekenen dat er sprake is van een vreesachtig geloof. Kan natuurlijk ook betekenen, gemeente, dat er helemaal geen geloof is. Kan ook betekenen dat je het geloof nog mist. Dan wil ik vanmorgen zeggen, gemeente, als u de Heer Jezus niet belijdt, dan zegt dat dus iets over je hart. Jouw hart is nog vervuld met eigen liefde. Je hebt jezelf meer lief dan God. En je vreest de mening en het oordeel van mensen meer dan het oordeel van God. Wat heb je dan nodig? Dan heb je verlossing nodig, gemeente. Dan heb je een nieuw hart nodig. Ik kan natuurlijk 100 keer tegen u zeggen, je moet de Heer Jezus belijden. Maar gemeente, als ons hart niet verandert, zullen wij dat nooit doen. Dat is ongeveer hetzelfde als dat je tegen een Ajax-supporter gaat zeggen, jij moet voortaan voor Feyenoord zijn. Dat gaat hij nooit doen natuurlijk. Hij staat aan de verkeerde kant. Nee, wat je nodig hebt, gemeente, is een nieuw hart. Een hart waar de vreze des Heeren in woont. Een hart dat meer ontzag krijgt voor God dan voor de mensen. Een hart dat God lief heeft boven alles, waar niet meer mijn ik op de troon zit, maar waar de Heer op de troon zit. Wij moeten verlost worden van onszelf, van ons ik-gerichte hart. De Heer Jezus zegt, als je achter mij wil komen, dan mag, dat mag. Maar dan moet je wel jezelf verloochenen. Indien iemand achter mij wil komen, die verloochenen zichzelf. En jezelf verloochenen, dat kun je nou alleen maar, gemeente, als je de Heer meer hebt liefgekregen dan jezelf. En dat kun je dus alleen maar als je een hart hebt waar de liefde van God in woont. Dan kun je jezelf verloochenen. Dan krijg je God meer lief dan de mensen. En dan word je ook vervuld met diep ontzag voor de Heer. Zodat je hem meer gaat vrezen dan de mensen. En ik weet gemeente, dat kan heel wat kosten. Maar ik ga u wel vanmorgen zeggen, als u het niet doet, gaat u dat meer kosten. Als u het niet doet, gaat het u meer kosten. Want kijk eens wat Christus zegt. Zo wie mij verloochend zal hebben voor de mensen, die zal ik ook verloochenen voor mijn Vader die in de hemel is. Wat zal dat zijn, gemeente? Als u straks voor die troon staat en Christus zegt tot de Vader, Vader, ik ken hem niet. Ik ken hem niet. Lieve gemeente, straks voor die grote witte troon, maakt het echt niet meer uit wat de mensen van je vonden. Wat je vrienden van je vonden, wat je familie van je vond. Straks maakt er nog maar één ding uit. Wat vindt hij van mij? Ik vroeg straks, hebt u al belijdenis gedaan? Ik hoop van harte dat er ook dit seizoen weer zijn die dat verlangen hebben. Maar nog belangrijker, gemeente, vanmorgen, ben je ook een belijder. Zie je dat de Heer het zo waard is dat je hem belijdt? Omdat hij de goede belijdenis heeft willen belijden voor ons. Of doe je dat niet? Durf je dat niet? Ja, gemeente, dat is heel eenvoudig. Niet beleiden is ook beleiden, hè?
Niet beleiden is ook beleiden. Dan beleid je dat je Christus niet nodig hebt. Dan beleid je dat je hem niet kent. Wat zou Christus daarvan zeggen? Dat hebben we net gehoord, hè? Wie mij zal verloochenen voor de mensen, zal ik ook verloochenen voor mijn Vader die in de hemel is. Dat staat er op het spel. Dus waar je straks staat voor die grote witte troon, heeft alles te maken wat je met deze woorden vanmorgen doet. En daarom, gemeente, vrees God. Verloochen u zelf. Zoek Christus liefde te mogen kennen en heb hem lief. En beleid zijn naam. Kom er maar vooruit van wie je bent en wie je dient. In de kerk en voor de mensen. Zodat hij straks zal zeggen op die grote dag. Voor die grote witte troon. Vader, hij hoort bij mij. Zij heeft mij lief gehad. En mijn naam beleden. Want wie mij beleiden zal voor de mensen, zal ik ook beleiden voor mijn Vader die in de hemel is. Amen. Zingen we nu gemeente Psalm 64 vers 10. Het rechtvaardig volk zal zich verblijden, betrouwend op de Heer alleen. Tiende vers van Psalm 64.